Onze laatste trip naar Israël. We hebben dit jaar rondgemaakt. Morning! Wij zijn momenteel in Tel Aviv. En in Tel Aviv hebben ze Airbnb nieuw uitgevonden. Een anti-kraak B&B. Deze Airbnb stond bekend als retro. Op de trap zit aardig retro vogelkak. En de muur is ook retro afgeblakerd. Zet weer retro. Het stinkt hier nog naar verf. De wc lekt, want er zit gewoon een heel groot gat in. Koud douchen, maar dat is geen enkel probleem. Alberto Stegeman bellen met Red Mijn Vakantie. Dat is het spel dat Airbnb heet. Sometimes you win and sometimes you lose. Onze schilderachtige volgende bestemming, Akko. We're there. Holland, the beautiful Amsterdam. Your bicycle, yeah. Bicycle in Holland? Yeah. Haring, yeah. Hij heeft een ding te pakken gehad. Ja, het is best mooi hoor. Het is best mooi. Als jij zegt het is best mooi, dan weet ik. Ja, het ging heel goed totdat hij aan je bovenkant ging zitten. Ja. En die doen ze altijd te kort bij jou, want dan zie je mooie inhammetjes. Nou, we zijn er weer klaar mee. Kort koppie. Akko, of Akre, is eigenlijk weer ontzettend Arabisch. En zo Arabisch dat je helemaal vergeet dat je in Israël bent. Ja, heel veel moskeeën. Ja. Akko heeft echt een super interessante geschiedenis. Echt, het gaat way back. En dan werd het eigenlijk weer verwoest. Opgebouwd door Byzantijnse, Romeinse, Arabische krachten. Volgens mij kwamen er zelfs Mongolen aan te pas. Aha. Alles is reet oud en opgegraven en krakkemikkig. En dat geeft de stad echt super veel charme eigenlijk. Er is wel één groot gevaar. En ik moet je waarschuwen. Voor tunnelvisie. Zo slecht. Daar leef ik mee. Voor het eerst slapen we in een kibbutz. Een gemeenschap eigenlijk. Waar mensen alles delen. En we slapen in een Mongoolse tent. Voilà. Het beloofde land ligt aan uw voeten. Je ziet niet veel, want er is een soort zandstorm. We hebben een barbecue, we hebben een hele eigen terras voor onszelf. En natuurlijk de tent. Mongolischer krijg ik niet hoor. Is er nog post? Nee. Maar wel dadels. Die ga ik lekker ontpeuzelen. Ik neem dit bed. Jij mag daar. En hier. Ik dacht dat we het zonder luxe gingen doen, maar nee. Gewoon een douche, badkamer, alles op en eraan. Shampoo, deodorant, dat ben ik kwijt. Maar dat is. Altijd geweten dat jij terug wilde naar je roots. Zeker. Zo, vannacht slapen we voor het eerst eens in een kibbutz. En daar hebben ze dus ook een kibbutz winkeltje. En dat is echt net alsof je aan het kamperen bent. In Zuid-Frankrijk. En je koopt nog even je flesje wijn. En dat hebben we nu gedaan. Super leuk. Mijn schoonfamilie hanteert het we gaan er wonen principe. Het is een schaal van 0 tot 10. Met op 10, ja, dit is de perfecte plek. We gaan direct emigreren en 0 niet eens aan denken. Nou, deze kibbutz is zeker een 9. Absoluut. Man. Buitensportfaciliteiten, een zwembad. Het is warm. Ik kan s'avonds nog in je t-shirtje lopen. En het is november, jongens. En het is november. En ik denk dat ze hier nog nooit vloggers hebben gezien. Nee. Dus kijk een beetje gek Nee, aan. deze kibbutz is nog niet klaar voor vloggers. Maar goed, Nee. dat maakt niet uit, wat niet is kan nog komen. Helemaal stop met vlees eten valt nog net even te zwaar. Voor jou dan? Voor mij dan, ja. Dus we hebben op onszelf uiteindelijk op lekkere kippetjes getrakteerd. Maar daar gaan we extra goed van genieten. Morning! We gaan de barbecue er van gisteren maar weer een beetje afbewegen. Sportbroekjes aan. Sportschoenen aan.
Come on! Oh, dit kan ik gewoon niet. Wat moet ik nu trainen? Je borstspieren. Ik heb geen armspieren. Mag je het staan doen? Ik heb er één gevonden die ik kan. Ik ben niet een total disaster. Als je afvraagt wat doen we eigenlijk in Israël, is het antwoord simpel: lopen. De ene been voor de ander. Mijn spieren zeggen al 2 dagen kap. Stop nou, niet nog een Stop keer. nou, ik kan deze signs niet meer zien. Dit is het logo van de Israel Trail. Misschien dat we die ooit wel eens gaan doen. Wel een andere koek dan die bruine Negev. Eigenlijk in een best wel klein landje heb je heel veel grote verschillen. Ja, de Negev is 3 uur rijden die kant op. Daar is het door en droog en hier is het een oase. Ja, dit is leuk, maar dit is net zo goed Oostenrijk kunnen zijn. Dus ja. Negev, Negev, Negev. We have to not speak fast. How are you, Israel? Picture me, I'm so beautiful. He is a really famous guy. Ze denken volgens mij dat wij onwijs bekende YouTubers zijn. What's your channel? Do you have YouTube? Nee. Nee. Bye guys. Thank you all. Welkom in Safed, een kunstenaarsdorpje. We hebben 3 kwartier erover gedaan om een parkeerplek te vinden. En ook 3 kwartier om iets leuks en snoezigs te vinden. En Rick zit me uit te lachen omdat het zo stom is hier. En dat ik dat dan weer heb uitgekozen. Nou, op Samos hebben ze een veel mooier kunstenaarsdorp, dus deze mag skippen. Samen hebben we een veel mooier kunstenaarsdorp. Ik presenteer u de lokale pannenkoek. Maar dan hebben ze geen ei en geen melk gebruikt, heb ik me laten vertellen. Er zit een lokale geitenkaas in, lokale olijfolie, lokale kruiden, tomaten natuurlijk van hier. Eet dit. Gast, wat doe je? We hebben zoveel gewandeld, hè. We zijn moe, onze spieren zijn helemaal verlept. Laten we lekker een dagje naar de sauna. Dus we vonden deze hot spring en we dachten, nou dat doen we leuk. 88 nis betaald, dat is ongeveer 25 euro, wat mega duur is voor sauna begrip. Maar oké, hè. Dus wij kleden ons om, we lopen naar binnen en we zien echt oude mensen, een zwembadje, een hotpool die niet eens met water gevuld is en 1 sauna, wel geteld. Wij in deze outfits. Sorry mevrouw, we zijn niet zo blij met wat we zien. Mogen we ons geld terug? Oké. En ik wilde vanochtend gewoon in bed blijven liggen. Bij dit bord ga je dood. En dit bord roept op, lekker naar de spa. We zijn in een soort van park aangekomen. Waar ze dieren hebben. En ze hebben een publiek deel en een privé deel. We hebben ervoor gekozen om de gok te wagen. En dat zou ons brengen naar de privé spa. Zoals dit. Maar het kan dus ook gewoon een heel slecht zwembad zijn. Elke dag is het auto in, auto uit, berg op, berg af. En niks mag nu eigenlijk naar relaxed. Rick heeft geen aanmaakblokjes meegenomen, want het was niet cool genoeg. Maar nu is het wel best wel moeilijk om het vuur aan te krijgen. Maar ja, Rick, je hebt voor hetere vuren gestaan, toch? Of niet? Oh man, die grap is zo leuk! Wij 2 reizigers kunnen ons nu wel een beetje ervaringsdeskundige Israël noemen. We hebben veel gezien van het land, van noord tot zuid, oost tot west. En ons valt op dat vooral de heilige plekken, de plekken waar echt de grote dingen zijn gebeurd uit de Bijbel, daar vinden wij persoonlijk niet echt die religieuze beleving van, oh, dit is dus een hele belangrijke plek. Juist op de plekken waar eigenlijk niemand is, dus in de woestijn of hier aan het meer van Galilea, waar we onze visjes braden, daar hebben we zoiets van, oh ja,
hier had misschien wel dit verhaal kunnen plaatsvinden van de 5 broden en de 2 vissen. Wij vermijden toch wel een beetje die heilige plekken en we creëren onze eigen heilige plekjes hier in Israël. Keer de vis eens even om. Ochtends, niemand hier. De Mount of Beauty Toets, dus de berg van de zalige sprekingen, kunnen ze beter de Mount of Basses noemen nu. Elke 5 minuten ongeveer komt er een nieuwe aanrijden. En het is nog maar 9 uur 's ochtends. Echt helemaal vol. Je snapt het ergens wel, want wij doen er zelf ook aan mee. Maar het is niet bepaald dat je zegt een rustige plek om eens even te overdenken wat Jezus nou zei tijdens de berg, de zaligsprekingen. Dus wij gaan piepende bandjes, zeg ik zo. Eén ding kunnen ze op de Israëlische snelweg heel goed, dat is namelijk onnodig links rijden. En wat doen wij? Wij zwaaien. Misschien helpt het, misschien niet, maar het is echt mega irritant. En je kan het je misschien niet helemaal voorstellen, maar omdat de camera nu draait is ze heel vrolijk en lief. Nee, maar ze wordt boos en agressief, jongen. En ik zo, wow! Het is gewoon levensgevaarlijk, dat is het gewoon. En kijk, je moet mensen opvoeden op de soms wat hardere manier. We staan er weer bij de muren en de poort van Israël, van Jeruzalem moet ik zeggen. En zonder auto, want die hebben we ingeleverd. Zonder schrammetje of deukje. Komt er door mijn uitstekende rijvaardigheden. Rick het ook heel mee eens. Nou, nee. Het is dus in Israël zo dat iedereen moet het leger in. Iedereen heeft dienstplicht. Vanaf ongeveer je 18e. En je moet minimaal 2 jaar dienen. Daarna kun je bijtekenen of gewoon gaan studeren of iets. En dat resulteert echt dat je overal gewoon random mensen ziet lopen, of jongeren vooral ziet lopen met grote geweren. Soms hebben ze wel een militair pak aan, soms niet. Soms hebben ze gewoon burgerkleding aan. Dan staan ze gewoon een beetje te toppen met een vriendinnetje met zo'n groot wapen eraan. Zo'n raar gezicht. En het schijnt dus zelfs zo te zijn dat Israël 1/3 van het bruto nationaal product, dus 1/3 van al het geld dat hier in Israël omgaat, dat gaat naar defensie. Dus naar wapens, hekken, beveiliging. Echt bizar veel. Want ik weet wat ze allemaal voor ondergrondse tunnels hebben. Ja, heel jalla. Zit je nou vlees te kanen in? Ja, ik koop dit. Nou, dan moet jij het niet eten. Zeg je, nee, ik ben vegetariër. Maar ik heb te veel trek. Oké, we zitten in de taxi. Want op Shabbat ligt letterlijk alles gewoon plat. Gewoon geen treinen, geen bussen, niks rijdt. Dus ja, dan moeten we maar toch met de taxi. We hebben een hele leuke gevonden, met de Arabische man. Rick is blij. Dat was hem, onze laatste trip. We hebben 16 dagen gereisd met dit rugtasje. En ik ben tot de conclusie gekomen dat we eigenlijk nog steeds te veel mee hadden. En daarnaast zijn we deze vakantie ook wel tot de conclusie gekomen dat we dit jaar heel vaak gevlogen hebben. Haiti, Griekenland en Israël dan nu. En dat is eigenlijk ook niet zo spectaculair. Dus Nou daar ja, moeten we ook iets voor verzinnen. Het is gewoon heel slecht voor het milieu. Na vlees eten en melk drinken is vliegen toch wel het meest vervuilend voor onze planeet. Milieubelastend, ja. Laten wij nou net dat niet willen. Dus daar gaan we ook even over nadenken hoe we dat in het vervolg gaan doen met onze reislust. Notste izci Tisan Sheba 934 drive to them. Boarding now, drive the gate. Het is klaar. Wij blijven voorlopig op Nederlandse bodem. Nou, dus voor het eerst in mijn leven dat ik zeg, dat was prima.